deze gloednieuwe vlog. Wij zijn Karen en Roderick. Roderick en Karen, ja, dat zijn wij. Het is vandaag vrijdag 2 februari 2024. Ja, inderdaad. En het is nu net bijna 2:10, zoals je kan zien op de klok. Ja, ik ben nu net wakker en ik ga nu even lekker Lady uitlaten. Ik zit lekker eventjes met een hoop mensen even lekker op Discord. Gezellig, lekker babbelen over auto's en van alles en nog wat. Maar ik ga nu eventjes mijn kleine meid even uitlaten. Hey Lady. Hey kleine. Bolly. Ja, en daarna eventjes schoonmaken, want waarschijnlijk is deze dame een beetje ziek. Ziekjes, maar dat komt wel goed. Ik weet hoe ik dat op moet lossen. Ja, ja, ja. Ja, want je vreet jezelf helemaal kaal. Ja, ja. En dat zeg ik. En straks even een beetje opruimen. Ja. Maar dat komt wel goed, hè. Ja, hè, schat. Wil je nog een beetje? Wil je nog een beetje, schat? Ja? Zal ik dat eens even regelen voor je? Ja? Goed zo. Dus ja, wij wensen jullie gewoon heel veel kijkplezier bij deze gloednieuwe vlog. Zo, ja, zoals jullie zien zit ik weer in de auto, maar ik ga namelijk meeten met iemand die ik nog niet in het echt heb gezien, ofwel, geen idee, ik denk het niet. Dat wordt onze eerste keer meeten en ik heb hem dus leren kennen weer via mijn broer, Harrit. Ja, gezellig, leuk. Dus ja, en als het nou hier en hier nou een keertje op groen zou gaan, zou dat fijn zijn. Maar ik heb hier nog, even kijken, hoeveel auto's heb ik hier voor mijn neus? Vier volgens mij. Dus ja, en maar deze willen niet doorrijden. Ik heb hier een Audi, dan heb ik weer een Peugeot, dan heb ik hier weer een BMW en ik heb hier een Honda. Honda. First straatweg, jongen. Alleen je mag hier niet inhalen en het is hier 60 in plaats van 80. Daar rechts van je heb je die bumpies. Jo. Die heb ik, die perkjes die erop mee staan, die heb ik uitgeschraven en opnieuw aangevuld met zand. Gezellig. Door je rut. Jawel hè? Ja. Al die oude eruit getrokken met kraantje. Ik ben hier bij en bij de oude GGZ instelling. Oh, bij je rivier. Ja, daar ja. Ja. Correcte moet dat. Ja, daar. Want ze rijden hier niet door. Als ik hier nou kom. Ik ga nu het van de valkoe. Ja, jij wel. Het is hier 60 en dan gaan ze hier. Ik rijd hier verdorie 40. First weg, ja. Ja, maar het is hier 60 en maar ik rijd hier 40. En je kan hier ook niet inhalen of zo. Nee. Kan niet. Mag ook niet. Oh, dus nee, en? Niet overal is het. Doen we wel. Eet jij je elke dag dan. En er zit ook weinig ruimte hier tussen de auto's in. Want ze hebben weinig ruimtes. Nee, inhalen zal ik maar niet doen, Ka. Hey, busje komt zo. Nog even geduld, want het busje komt zo. Oh ja, en dan wordt er nog geremd. Jongens, rij door. Ik word hier moedeloos van. Snap ik niet. Dat snap ik wel. Moederloos. Ik heb er daar ook eentje een keer van de weg afgereden. Oh, wat erg. Ja, dan moet je ook geen 30 gaan rijden op een 60 stuk. Dan duik je aan de kant, ga je naar het verdrijvingsvlak op. Inderdaad. De knip. Ja, de knip. De knip en de portemonneeknip. Ja, leuk. ik verdraai nog wel eens wat dingen, want de kijkers hoeven niet alles te weten waar ik helemaal woon, zeg maar. Ja. Yeah. Expresso! Is dat zo? Expresso? Ja, maar niet weten waar jij woont. Volgens mij is het niet zo lastig om dat te achterhalen, Karen. Schoten. Oh, ben jij bij de versmarkt of niet? Nee, gewoon als je bij de Gouden Leeuw, zeg maar, erop draait. Oké, daar, check. En bij de verkeerslichten erop. Hartstikke idee.
Ja, en dan als je het terrein oprijdt, zeg maar, waar je dan uiteindelijk die splitsing links-rechts hebt, ga naar links en dan zie je me staan. Oh, je staat er al? Nee, nee, ja. Hij is sneller als mij. Ja, ja, maar ik rijd gewoon op 50-70 in de wijk. Ja, dat maakt niet uit. Ja, dan rijd je wel 200 als het moet. Kijk, ik weet wel, stel ik ga het voor elkaar krijgen met zo'n grote bakbeest van een auto. Nou, dan weet ik wat ik ga doen. Dan ga ik eventjes chillen. Ga ik even een geintje uithalen. Is dat zo? Ja, dan ga ik even een geintje uithalen. Ja, ja. En jij wil? Ik parkeer wel heel strak. Dan ga ik eventjes naar de... Hola! Hoi! Hi! Mooi bakkie. Jawel, hè? Ja. Gisteren of eergisteren? Eergisteren. Toen had hij een boete 's ochtends gereden en s'avonds was hij weer staande gehouden. Huh? En een maatje van ons die had er 4 op één dag. Moet hij hier zo raken? Ja. Dat is het wel. Zo, ik tril een beetje, partij, mooi. Dat is het. Dat klinkt wel. Oh, mooie streepjes erop. Het duct tape van de Lidl. Doe maar echt. Het werkt echt ideaal. Hij klinkt wel lekker, ja. Stijgen pijn. Dat klinkt wel best. Lekker, man. Kijk je uit. Oeh, kijken. Ook leuk. Achter ook nog. Dit is wel leuk. Dit is leuk speelgoed. Dit is heel leuk speelgoed. Dit is heel leuk speelgoed. Ja. Hoi. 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 En je komt dus nu gelijk eventjes in mijn vlog terecht, sorry. Dat mag. Dat mag. Kikken. Oh, gaaf. Dat is heel gaaf. Even een plan opzetten, maar ben je nog van hier? Dat zit niet meer. Hè? Nee! Nee, maar het is iets met stroom. Want als ik mijn knop weer aansluit. Nee, het is als ik mijn ding erin pluk. Oh, die heb je hier ook gewoon nog serieus, je luchthoren. Ja. Ja. Ja, daar is het geen probleem. Nee, dat is geen probleem, heerlijk. Erin stop, gaat mijn lampje branden, maar zodra ik het knopje druk, dimt mijn lampje tot uit. Dus het lijkt wel alsof hij ergens een kortsluiter trekt of zo. Dit, lampje. Ja. Het sluit wel niet heel lekker. Druk lampje, wauw. Oké. Okay. Dus hij trekt ergens kortsluiter. Dan is er denk ik ergens een kabelbreuk of zo. Kabelbreukie. Hi. Goed. Dank je! Ja, kom maar! Hobbelen, kom! Dat is wel een mooi dingetje hoor. Heel mooi dingetje zo. Ja. Daar lig ik dan. In bed. Heerlijk. Maar dat betekent dus wel dat ik deze vlog ga afsluiten. Dus vond jij dit dan weer een leuke vlog? Ik zou zeggen, kom neer even hier beneden. Doe het belletje even aan. Doe het duimpje even omhoog. En laat gelijk tevens een leuke reactie achter. En dan ga ik zeggen, dank jullie wel voor het kijken.